gaan we nog naar het Midden-Oosten, want Iran blokkeert de straat van Hormuz, waardoor er bijna geen olietankers meer doorheen kunnen. Dat is al een paar weken zo, maar nu is er een nieuwe ontwikkeling. En de Amerikaanse president Donald Trump voorspelt een zeer zware toekomst voor de NAVO als landen niet helpen bij de straat van Hormuz, zei hij in een interview met de Financial Times. Ja, Trump heeft via de Financial Times gevraagd of de NAVO hem wil komen helpen. Dat klinkt een beetje gek, maar ik heb laatst ook een taxi besteld via de Gazzetta dello Sport. Werkt uitstekend. En voor de zekerheid heeft Trump zijn vraag ook nog eens herhaald op de officiële manier, namelijk in een deuropening van zijn vliegtuig. We are talking to other countries about working with us on the policing of the strait. We're always there for NATO, and be interesting to see what country wouldn't help us with a very small endeavor, which is just keeping the strait open. Oh ja. Kleine onderneming, alleen maar die zeestraat openhouden. Wat Amerika zelf dus niet lukt. Maar Trump dreigt dus zelfs. Als andere landen hem niet komen helpen, dan krijgt de NAVO een heel slechte toekomst. Oké, maar dan denk ik wel, hoe slecht? Ik bedoel, koraalrif slecht? Max Verstappen slecht? Of echt zeldzame brileider op Texel slecht? Maar Trump dreigt dus uit de NAVO te stappen of zoiets als die andere NAVO-landen, dus ook Nederland, hem niet snel komen helpen bij Iran. En ik moet zeggen, jullie weten, ik heb een zwak voor die man. Ik heb hem altijd verdedigd. Maar dit is toch wel echt ongelooflijk. Ik bedoel, hij begon die oorlog helemaal zelf, zonder overleg met andere NAVO-landen, zonder zelfs maar te vertellen wat het plan was. En vervolgens heeft hij alleen maar dit soort dingen over de oorlog gezegd. Their navy is gone. All of their airplanes are gone. Missiles are gone. Launches are gone. We wiped every single force in Iran out very completely. Their navy is gone. Their air force is gone. We are in a position of dominance that nobody's ever seen before. Ja, dat laatste was afgelopen weekend nog. De oorlog die hij is begonnen is volledig onder controle, maar nu heeft hij opeens onze hulp nodig om zijn troep op te ruimen. En als we hem niet helpen, verbreekt hij de vriendschap. Dit is alsof je gezellig met iemand naar het museum gaat en hij rent ineens een ander zaaltje in. Enorm kabaal, heeft hij alle schilderijen van de muur getrokken, 2 bewakers neergestoken, de sprinklers aangezet. En dan zegt hij tegen jou, hé makker, laten we dit samen oplossen. Hoezo ik? Dus ja, hoe reageer je dan? Wat moeten wij nu zeggen? Want ik denk toch ook een beetje eigen schuld, dikke bult. Je zoekt er maar uit. Maar als daardoor en de oliecrisis langer duurt en Amerika stapt serieus uit de NAVO, dan hebben we wel echt een probleem. Dus wat gaan we doen? Nou, de NAVO heeft vandaag al officieel gezegd, hier gaan de lidstaten over. Maar die lidstaten, daar zit ook Spanje bij. En de Spaanse premier Sánchez zei bij het uitbreken van de oorlog meteen: La posición del gobierno de España se resume en 4 palabras: no a la guerra. Ja, die gaat denk ik geen fregatten sturen. Hoogstens een heleboel van die kleine fregatjes, weet je wel? Dat je eerst denkt, wat de fuck, is dit een prank of zo? Maar na een tijdje zit je toch vol. En Duitsland heeft ook geen zin. Kijk, die zeggen, dit is niet onze oorlog. Wij zijn die niet begonnen. Je hoort dat ze trots zijn als ze een keer niet zijn begonnen. Dus ja, ik doe ook niet mee. Dus Duitsland doet niet mee, Spanje doet niet mee. Het is echt een droomscenario voor een EK voetbal, maar niet per se voor een NAVO-missie. Nou, en Nederland dan? Nou, wij zijn Nederland, dus wij houden alle opties open. Voor deze specifieke actie in de straat van Hormuz, dan gaan we echt verkennen wat er eventueel kan, wat de vraag is, wat er mogelijk is. Dit zijn zwaarwegende besluiten en het moet ook überhaupt mogelijk zijn en impactvol zijn. Dus we eerst laten informeren, kijken wat iedereen wil, wat de wensen zijn. Ja, minister Berendsen zegt dus geen nee. Hij zegt, wat wil Trump eigenlijk van ons? Nou, wat Trump concreet heeft genoemd als mogelijke steun zijn mijnenjagers. Dat zijn speciale boten om zeemijnen op te sporen en te vernietigen. En daar heeft Europa er meer van dan de VS. Dus dat kan nuttig zijn als Iran inderdaad zeemijnen legt in de straat van Hormuz. Nou, we gaan even naar het militaire weerbericht kijken met mijn favoriete militaire weerman Han Bouwmeester. We zien hier overal explosies. Amerika heeft aangegeven eind afgelopen week, eind vorige week, dat ze meer dan 16
mijnenleggers hadden uitgeschakeld. Nou, de verwachting is ook dat er mogelijk geen mijnen komen, want die kunnen op drift raken. En dan raakt het ook de Iraniërs zelf. Ja, bouwmeester gelooft dus niet zo in die zeemijnen, maar Trump wil dus wel echt hulp van NAVO-landen. Maar welke dan? Ja, als we niet uitkijken, varen er straks Nederlandse schepen met Nederlandse militairen voor de kust van Iran. Met de serieuze kans dat ze een drone of een raket op hun hoofd krijgen. En dat willen we niet. Nou, het laatste nieuws is dat het Verenigd Koninkrijk nu een coalitie wil gaan bouwen om te helpen. Niet binnen de NAVO, maar met een soort coalition of the willing. Maar zal Trump daar dan genoegen mee nemen? En wat vindt Mark Rutte er eigenlijk van? Want ja, die is natuurlijk de ultieme Trump-fluisteraar. Maar hij is ook de baas van de NAVO. Dus die moet dat hele zootje bij elkaar zien te houden. Dus laten we even kijken. Zullen we even kijken? Trekt hij het nog een beetje? Good morning, bonjour. Can you hear me in the back? Yes? Please be silent then. Great. Dit komt helemaal goed.